Hallo mensen, fijn dat jullie kijken naar deze nieuwe video. Vandaag zijn we terug met een nieuwe Hogwarts Legacy aflevering. Van vandaag gaan we weer verder waar we gebleven zijn. En op dit moment ben ik in de geheime kamer. En moet ik zien te praten met professor Niam Fitzgerald. Als ik het goed uitspreek. En dit is die mevrouw hier aan het schilderen is. Dus vind je het leuk? Dus ik een duimpje omhoog voor je te abonneren, op belletje te drukken. Ik heb jeuk aan mijn huis. En dan gaan we gewoon kijken wat ze ons te vertellen heeft. Hello, Professor. I have news. The goblins are looking for something. Another repository. They've built drills to help with their search. Most troubling. Are these repositories like the broken container I found at Rookwood Castle? They are. I fear we have no time to lose. Ik denk het ook niet. Have a look at the map. Fortunately, the next trial is fairly nearby. Oh, It's Hogwarts. ja, dat is een kasteel hier. As you know, I was headmistress in my time. My portrait hangs in the headmaster's office. In fact, I witnessed Professor Black learn of your arrival. And I'll confess that I wondered about you. Wait, is the next trial in the headmaster's office? Oei. It is. I had hoped that when the time came, the occupant of that office would be of help to us. Unfortunately, this headmaster seems wildly unconcerned with anything but himself. You'll need to access the office while he's away. I understand. Very well. I'll find some way to get in. Good. I shall meet you in my portrait there. Until then. Oké. Oké, ja, dat is weer echt heel moeilijk dit. We moeten echt gewoon in een ruimte zijn waar we eigenlijk echt totaal niet mogen zijn. We moeten in de headmasters zijn kantoor gaan. En als ze iets niet wil, dat is inbreken in het hoofd van Hogwarts. Dan, ja, dan heb je een probleem als je gesnapt wordt. Maar eerst moeten we gaan praten met professor Fick. Die zit in zijn kantoortje. En waarschijnlijk gaan we even bespreken hoe we dit kunnen gaan aanpakken. We zijn op dit moment in het kantoor van professor Fick. Dus ik ben benieuwd wat je Professor ons Fig, te vertellen the keepers heeft. have shown me where Of the wat je next ons trial voor is. advies kan Something geven. changed? Lord Gok and I have learned that the goblins are searching for another repository, like the one we saw at Rookwood Castle. And I discovered that they're building massive drills to help in their search. Professor Fitzgerald seemed very concerned. I see. Ranrock clearly knows even more than we suspected. And Ja, sir, dat klopt. there's something else. Lord Gok knew Miriam. He knew Miriam? They encountered each other at Rookwood Castle. She was doing research. That's where she found the container with the port key. He liked her so much that he let her leave with it, despite orders from Ranrock. I don't know what to say. She could win over almost anyone. I want to hear more of this. And, in fact, I'd like to speak with Lodgok directly. But we've no time now. Where is the next trial? Believe Ja, it or not, en de headmasters. it's in the headmaster's office. Incredible. Very well, you'll need the password to get past the stone gargoyle. The headmaster's house elf will know it. I don't know the headmaster's house elf. Will he even speak to me? I imagine he's loyal to the headmaster. He is. So you'll need a disguise. I have just the thing. A polyjuice potion. You'll look and sound like Professor Black. Wait, doesn't Oh? Polyjuice Potion require a bit of the person you want to change into? And take ages to brew? It does? So how do you already have Polyjuice Potion to change into Professor Black? One never knows when such a thing may come in handy. Let's just say I felt the need to be prepared for anything after my fruitless trip to the ministry on his behalf. Now, time is of the essence. Drink up and I shall explain more. Uh-oh. We gaan dus veranderen in Professor Black. Oh my god. Ik hoop niet dat we Professor How do you Black niet feel? tegenkomen. Incredible. I won't forget that taste anytime soon. How do I sound? Convincing. I've taken the liberty of transfiguring your robes. As we discussed, you'll need the password from Scrope, who could be anywhere in the castle. You might look for Professor Kagawa. She's taken to badgering the poor elf about Quidditch in the hopes that he can convince Black to change his mind. Thus far, unsuccessfully. I see. But what if Professor Black sees me? Ja, dat moeten we niet Leave doen. him to me.
I shall tell him we're to meet a liaison from the ministry in Hogsmeade. That should give you plenty of time. Thank you, Professor. I suppose we'll meet again in the map chamber. It's rather strange to hear gratitude coming from Professor Black. I'll see you there. Ja. To find the headmaster's house elf. Er staat hier wel nog een demiguise. Die wil ik even meenemen. Voor die sloten niveau 3 te kunnen unlocken. Alleen, kut, ik kan niet van tijd wisselen. Omdat we in de missie zitten. We moeten even onthouden dat er een demiguise staat. Maar we moeten nu naar mevrouw Kogawa. Over de scrope gaan. Dus ja, we moeten even oppassen dat we niet Professor Black tegenkomen als het goed is. Professor, a moment of your time. Professor, Oh nee, I was hoping to catch you. Places to be, Professor Sharp. Places to be. Of course, sir. Only, you'd asked me about a particular potion, and I did? I did, yes. Well, spit it out, Sharp. I don't have all day. Probably best not to discuss it here, sir. Ja, ik beslis I wat het assure beste you, is. Sharp, you may speak freely. Very well. I've brewed the cure for boils you wanted. I can drop it by your office when it's convenient. Of course, yes. No need for all the cloak and dagger. Simply have a student deliver it. A student. Very well, sir, if you insist. I do. And thank you, Sharp. I just hope you've brewed enough for all my boils. Nou, dat ging Well, goed. to determine which student gets this rather unenviable. Ja, I geef wonder het maar aan almost mij. daily why I accepted this appointment from the ministry. Nou, Greetings. ik hoop dat I niet mean, iedereen out of my way, tegenkomen hoor, nu children. anders hebben we echt een groot Headmaster. probleem. Professor Professor. Kogawa? A word. Ja. Professor Black, again, it is not too late to reconsider your decision regarding Quidditch. We could still have trials and a somewhat shortened season. It would be better than none at all. But the injury, Madam Kogawa. Professor, more than one student has taken a bludger to the head on our pitch. I dare say it knocked some sense into them. And they're fine now. The fact that it happened to be a pureblood, well, that's no reason to... What nonsense! That you would trivialize the health of a student over a silly game. A silly game? You are quite impossible sometimes. Sir, I've a good mind to write to the Department of Magical Games and Sports at the Ministry about you. We gaan echt met iedereen ruzie hebben. I can even Die provide Professor the Black gaat niet parchment weten wat should you hem need overkomt als it. hij Now, terugkomt. where is my elf? Parchment? Very well, I will, and with pleasure. And I spotted Scrope in the Great Hall. Seems to be avoiding me. I wonder why. Good day, Madam Kogawa. Oh, dat is zo What did we nice do to gewoon. deserve him as a headmaster? Moet meer van die Stand potions proud, drinken. purebloods. Ik wou echt veranderen aan iedereen. The future is yours. Kunnen we misschien zelfs lotkok of zo worden. Dat is wel nice. En niet even gewoon een soort elfje. Kunnen we ook zijn. Of een goblin. Dat is wel echt nice als een goblin door die map zou kunnen lopen. Zo. If you must Nu moeten speak we with me, consult my even secretaries or what het have you. paswoord Professor? leren. Oh A nee. hè. word, please. Professor Hello, Professor Weasley. Black. Ah, Professor Weasley. How delightful to see you. Sir? Since I have you here, I wonder if I might speak with you about Professor Fig. Oh, very well. I've decided to give him a bit more leeway with his time. Leeway, Professor? Are you sure that's wise? I confess I do worry for his students. He's rarely here as it is. Ja. Well, yes. He's handling some official ministry business for me. I see. But, sir, if I may, I am wary of how much time the new fifth year seems to be spending away from the castle, supposedly on Professor Fig's behalf. I've heard unsettling rumors of their escapades. Everything from sneaking into the Forbidden Forest to confronting Ranrock's loyalists and Rookwood's lot. What? Goodness. You cannot believe everything you hear, Professor. No, you cannot. I mean, I shall keep an eye on Fig. You simply keep doing the wonderful job that you're doing. Simply wonderful. Thank you. But I'm happy to look into... Good.
Good. That'll be all, Weasley. I mean, Professor Weasley. Good day. Ze weet niet wat er A wonderful gebeurt. job. Leeway for Professor Fig? I shall never understand that. De mensen gaan echt I gewoon ought een to give gedachte Professor hebben Fig van some mij. breathing room. Oeh, het is hier helemaal vol. No. Professor Black is happy with Scrope. We moeten... Attention, students. I hereby decree that the Great Hall be forthwith decorated in the noble banners of Gryffindor. I shall... Scrope! Oh, a great Hier is die hoor. Remind me of the password to my office. Oh, but Master made Scrope swear never to tell anyone. Oh nee, Even kom op, Master zeg het himself. gewoon. How dare you question me? I've a mind to give you a matching set of ears. Yes, sir. Of course, sir. Scrope begs forgiveness. It is the Black family motto, Master. Right. Of course. Master The Black does family remember motto. it. It's to do with purity of blood. It's pure bloods forever, isn't it? Close, Master. Scrope thinks Master is indeed testing Scrope. It is always pure. Obviously. And, of course, as Master knows, in French. Ah. En het Frans yes, dan of nog. course. I order you to pronounce it for me. Oh, but Master knows that Scrope's French is most pitiful. Very well. Toujours pur. Ha! Thank you. Never speak of this conversation with me or anyone else. Of course, sir. Scrope shall try his best to keep out of Master's way. Ja, ik weet niet, zometeen zat die elf ons gewoon te testen, dat kan ook hè. I best get out of sight. Lucky de blaadje, die kan het niet meenemen. Oh, die potion is ook aan het uitwerken, dus we moeten echt hier zo snel mogelijk weg. Voordat we betrapt worden. Oh, gewoon rennen. Oh nee, ik ren ook verkeerd. Oh, kom op, hierachter, hierachter. Made it just in time. It's Kleedkamers. wearing off. Dat was net op Fig tijd. was right. I can't believe it worked. Zo. Now to speak the password to the gargoyle. Oké. We hebben nu het paswoord geleerd. We moeten het dus wel in het Frans zeggen. Hopelijk onthouden we het. Dus wat we nu moeten doen eigenlijk is gewoon naar die kamer gaan en het paswoord tegen die muur. Volgens mij is het de muur, ik weet niet zeker. Volgens mij is het de muur. We moeten dat daar tegen vertellen en zo de deur moeten open gaan voor ons. Dus we gaan nu naar de headmaster. Alright, het is zo goed als bijna boven in het kasteel en dat is de plek van de headmaster. Oh, ik dacht ik hier nog een briefpapiertje zag, maar er lag niks. Dus we moeten nou even een stukje naar boven rennen. Ik was ondertussen ook bezig met wat dingetjes te looten, want er ligt hier echt zoveel kisten en zoveel andere dingen. Dat je gewoon niet weet waar je eerst moet starten. Dit is niveau 3, dus hier kan ik sowieso niet binnen. En dan zijn we in het gebouw. Alles is gewoon nog dicht. Deze kan wel open. Dat doe ik even. Zo, Alamahora. Dan zit hier de eerste en dan zit hier de tweede en dan is hij al open. We zijn echt goed geworden in het sloten openen. We moeten echt... Wojo. Dat... What the fuck? Ik ga me L even naar boven hoor nu. Zo, wat een uitzicht. Alles nice, alleen kunnen we niet meer verder. Dat is wel een beetje jammer, maar wat een uitzicht joh. Oh, als we alle horen level 3 hebben, dan kom ik hier sowieso voor terug hoor. Hier hebben we nog een filmrolletje en hier zit hij goed in. Ja, hier zit hij goed in. Nice. Wacht, deze kon niet open, nee. En ja, die hier komen vandaan, dus we moeten hier zijn. It's good to see you. All Hello. thanks to Professor Fig's quick thinking. Now what? Approach the pedestal in the antechamber and read the book that appears. Oké, dat I gaan we doen. suspect there will be more to this than reading a book. Your suspicions are correct. We shall speak when you are finished. Oké, we moeten dus Has this been under the doorlopen. headmaster's notes En all this time? we moeten dus een boek zien te benaderen. En dan moeten we dat boek lezen en dan kunnen we terugkeren voor meer informatie. Alleen hier, waar zijn we? Holy damn.
Ik wist niet waar ik was. Hier ligt nog een briefje. Oh, nee, ik wil niet drinken. Ik wil geen thee of koffie. Ik wil dit papiertje meenemen. Nou, het mag niet. Mag ik het papiertje niet meenemen, jongens? Ja, dan ga ik gewoon meteen naar boven, hoor. That must be the pedestal. Een kistje, 44 centjes. En hier ligt het boek. Dit ziet er duister uit. Dit ziet er echt... Oh. Dat ziet er niet gezond uit. Er kwam allemaal zwarte magie uit. Ik denk dat dat niet... Ja, kijk. Where am I? Volgens mij zijn we echt in een duistere wereld. I am here. In this place, you may call me Neve. Ja, dat You ziet echt... shall be witness to a fable. Pay attention. Things are not always as they seem. You must move swiftly Oh my and God. cautiously. Use the tools you encounter to find me. Oké, The moet daar first dus you will vinden. need is a cloak. A cloak. Make your way through the town without being seen. We mogen dus niet gezien worden. We hebben geen krachten hiervoor. In this place, as in life, death takes many forms. Avoid each of them at all costs. Oh my god. Ja, dat ziet er niet... Dit ziet er echt niet gezond uit. What the fuck? What the fuck? Alles is overgenomen door de duisternis hier. Kunnen we naar binnen? Nee, hè? We moeten via buiten. We mogen dus niet gezien worden. Kan ik er sneaky langs? Ja. Kom sneaky langs. Ja, kom op, ja. En als we gespot worden, kunnen we zomaar dood zijn. Oh yo. Maar dit is in het... Volgens mij is dit allemaal verleden. En deze oorlog kan opnieuw gebeuren. Where could Neve be? We moeten hier langs. Oh yo, shit. I need to time this just right. We moeten naar rechts. We moeten hier langs. Nee. Nu is het moment. Go. Oké, hier zijn we dus langs. Alleen hier staan er nog veel meer. I see. A staircase straight ahead. Straight, waar? Ja, maar die moet even aan de kant. Ja, hij loopt. Kunnen we er langs? La. Oh nee, hè. Ja, dat is letterlijk de dood. Yo. Er liggen hier zoveel mensen dood ook, hè. A ladder. Perhaps they won't be able to find me if I go up there. Daar is de dood weer. Niet bewegen. Er komen er nog veel meer aan. Ik ga hier met de ladder naar boven, hoor. We kunnen over de daken. Ik hoop alleen niet dat we gespot worden. Zo. This is my chance. Hoppatee. I'm coming, Neve. Shit. Oh, kut. Too many. I must cross this road as fast as I can. Ja, dat denk ik ook. Ik ga er gewoon voor. La. That's where I need to Kut. go, but Zit er I hier have nog to een? find a way Oh nee. past them. Oh nee. Draai je om. Kom op, draai je om. Ja, go. Snel. Ja. Jij moet je nu ook omdraaien.
Ja, bedankt. Kunnen we tenminste hier weer langs. Dan moet hij... Kunnen we er langs? Oh my god. Daar is het dood. Daar is hij weer. Nothing this way. Picture. Oh nee. Must be another way to find you. Kut, zo, hij heeft zoveel andere. I need to turn back. Wordt beschermd. There's no Kut, getting moeten past terug, them that moeten way. terug, moeten terug. We worden gespot. Kut, zo. Woi, joh, ik schrok me de kloot hier. That doorway looks like the only safe way forward. Potions, waarom krijgen we potions? Het is nooit goed als we potions krijgen. Snel naar boven. Ja. Oké, ik kan een Revelio doen, maar alleen... Hoe kunnen ze... Fuck. Wow, joh. Die zag ik niet hoor. Staan er hier 3. Shit. Shit. Kunnen ze niet gewoon weg teleporteren weer? Nice. Now's my chance. Ja. Snel. Oh my god. Dat scheelde niet veel. Hoppa, hoppa. Volgens mij zijn we er. En hier zijn we er. The Mysterious Clock. Dat is de onzichtbaarheidsmantel. Ja. I think I'm invisible. Die ken ik. Die ken ik, de onzichtbaarheidsmantel. Volgens mij kunnen we er nu gewoon helemaal langs gaan. Nee, moeten we er niet They can't tegenaan see me at all. knallen. I can get closer to them. Hoppatee. Het is lekker makkelijk. We hebben ook een onzichtbaarheidsmanteltje erbij. This is the way forward. Yo. Finally free. Now where are you, Neve? We zijn er. Maar waar is die vrouw? Waar ben je, Niam? You have outrun death thus far, but have yet to find me. Keep Is het searching. toverstafje But of this niet? time you will be unable to hide. Wield the wand you see before you. Do not squander its extraordinary power. Use the mysterious wand. Nieuwe toverstaf. Holy shit. Ik weet echt niet wat me te wachten in staat. Oh, oh kut, we gaan moeten vechten. Ik voel het. We moeten de toverstaf nu gaan testen, dus hoppa, hoppa, hoppa en hoppatee. Hij is open hoor. De knetter. Oh nee, er komen... Oh nee, ze gaan door, gelukkig. Wij moeten hier wel nu zien te ontsnappen. Alleen ik ben bang dat het... Ja, niet zo makkelijk zal gaan. Jongens, ik denk dat dit een fightje wordt. Ja, bam, die is neer. Oké, gelukkig. Zo, die is sterk, man. Woi, joh. In één klap zijn ze bijna neer. Wat de hek? Ze hebben ook alles afgezet met duistere magie. Dat ik er niet doorheen kunnen. Vieze honden. Kijk, ze hebben het weer afgezet. Daar komen ze weer hoor. Hier, de polso. Hop, descendo. Hoppa, niet doen jongens. Jullie denken dat je gaat kunnen winnen van mij. Ja. Dat denken jullie verkeerd. Zo, hoeveel zijn er ook? Dead Shadow, jullie gaan eraan jongens. Mespoes, appelmoes, de polso, defendo, bombardment. Oh, kut, die was raar. Mes. Zo, die is ook neer. Hoppa. Ze zijn neer. Oh nee, komt er nog meer aan. Jezus, we komen er. Hoppatee. Er komen ook van die kutwolven aan. Oh, de knet, die was er net op tijd.
Zo. Er zit nog een wolf achter me hoor. Zo, die is weg. Die is ook dood. Auw. Die was net te laat. Dan krijg je ervan, jongen. Hier zo neer. Nou, kan de dark magie weer weg. Kunnen we er toch mensen weer doorheen? Ik vind het echt geen leuke plek eigenlijk. Het is te veel duisternis. Ik hou niet van duisternis. En ik hoor mensen ook gewoon schreeuwen. En ik hoor een paard. Denk ik. Ja, oké, volgende fighting area. Oh nee, dat is die grote. Oh nee. Oh, moeten we echt tegen hem gaan vechten? Nee, dat ga je niet meenemen, hè? Kunnen we niet gewoon doorrennen? Nee, dat gaat niet lukken. De knetter, dat gaat niet lukken. We moeten dus hem fighten. En het is een troll. Het is een troll. Wat? Oh my god. Die zag ik niet aankomen. Complete the battle binnen 15 minuten zijn onze challenges. En een combo van 30. Die combo moet wel goed komen. Oh kut. Oké, ik zeg graag, de combo komt niet goed. Oké, de combo hebben we dus. Auw, die zit pijn. Gelukkig hebben we genoeg drankjes. Oké, we doen op hem. Die troll moet dood. Die troll is echt vervelend. Hier. Krijg je alles wat ik heb op je kop. En dan is hij neer. Zo, gewoon even focussen op die trolls en ze zijn er gelijk neer. Goed, die troll is nog niet neer. Schrapje jongens. Hij is nog in leven. Auw. Nee, ze slaat echt wel door hoor, die gast. Ik ben nu echt klaar mee. Hoppa, nu is hij wel neer. Komt er nog één aan. Jezus. Auw, ik kan hem ook niet ontwijken. Zo. Ik moet echt weer focussen op die troll hoor. Is bijna neer. Auw. Ik drink nog 2 potions. Hè? Wat staan er hier nog? Komt er nog uit de grond? Jezus, kap er nou even mee. Kut, volgens mij zit er weer een troll. Of niet? Ik ga die snel pakken. Zo. Oh my god. We hebben wel onze challenges gehaald. Kunnen we doorrennen? Volgens mij kunnen we doorrennen, of niet? Nee, we kunnen nog niet doorrennen. Dat meen je niet. Komen er nog meer aan. En er lopen nu ook 2 trolls. Probeer even mijn combat challenges te halen. Zo. Die hebben we echt maar net hoor. Ik had hem net op tijd ontwijken. Yo, de knetter even achteruit hoor. Dan krijg je steen op je kop, jongen. Denk je? Hoppa. Nice. Echt waar, ze zitten nu maar allemaal stenen te gooien. En die is bijna neer hoor. Zo. Nou, 1 troll is al neer. Auw, die deed pijn. Katten lopen hier. Oei, yo. Die is ook neer, nice. Zullen we nog die kleine kuttovenaartjes zien? Nee jongen.
Zo. Zo. Nou, die zijn neer. Komen er nog? Volgens mij niet. Volgens mij kunnen we verder. Ja, we kunnen verder. Oh my god, hier moest ik even voor concentreren hoor. Dat, echt, volgens mij heb ik nog nooit zoveel enemies tegelijk gekregen om er tegenaan te vechten. Kunnen we ontsnappen, alsjeblieft. We hebben ze wel een goed koekje van eigen deeg gegeven. Ik hoop gewoon dat we echt nu kunnen ontsnappen. Nou. Alles gaat weer weg. Heb ik nog iets te vertellen, Niamf? A simple stone. This Simple must be for me. stone. Is dit nou weer? De mysterious stone. Die hebben we ook niet. Wat we allemaal tegenkomen is echt niet normaal hoor. Complete the trial of the stone. Pass through the mourners. I can't believe she's dead. Oh, poor Neve. Volgens mij is dat die plek waar Treasure to us forever. ze gecurst was, dat zusje van Sebastian. Volgens mij is dit die plek. Maar ze is dood. Volgens mij doet hij het niet meer. You found me, but you cannot undo what has been done. The magic of the stone can only conjure a shadow of my former self. We moeten haar volgen. But there is no light without shadow, as there is no shadow without light. Simply because you can eliminate darkness does not always mean that you should. Dat klopt. Volgens mij is daar weer zo'n bokaal Remember that. om een as you memory, witness my memory. te lezen. Ja, dat bedoel ik. Dus volgens mij krijgen we weer een traan van deze. Dan kunnen we weer in het verleden kijken. Dus geef ons een traan. Ja, daar komt hij. 3, 2, 1 en plons. We kunnen nu weer in het verleden kijken. Wat er allemaal gebeurd is. Misschien geeft dat ons meer duidelijkheid. En wat is dat? Is dat een ei of zo? Oh nee, dat is dat traantje, juist. Hoppa. Hoofd in de bak. Isadora, what you did for your father was remarkable. Wasn't it? And Percival needn't worry about the strands of emotion or the traces that this magic leaves. I found a way to contain all of it. You haven't stopped. Goblin Silver. You spoke to a goblin about this. Don't worry, he has no idea what we're containing. We don't know what effect any of this may have. The emotions, the dark traits. You sound like Percival. And as it happens, I do know. It is a source of strength, of focus. Somehow it enhances my ability to wield magic. I don't follow, Isadora. I think we can harness it. Power like this is not to be toyed with. In the wrong You hands, saw it can... what I did for my father. Oh, Neve, imagine the good we could do. Everyone is in some kind of pain. Oh nee, hè. What are you doing? Breathe it in. Can you feel it? Oh, Isadora. This must stop. All of it. You've kept this power to yourselves for so long because you fear it. I choose to embrace it. En die Isadora spoort niet hoor. Dat is echt een slecht mens.
We zijn weer in een geheime kamer. We moeten terug naar de mappenkamer. Dus praten met de keeper en professor Fig is er ook. Is it true? Has someone completed the first 3 trials? Ja hoor. It is, and I have. But you are so... Young? I know. You must be Professor Bakar. I am. Pleased to meet you. The pensive memory I just witnessed. Was Isadora inhaling painful emotions? She was. Oh, that's I fascinating. was amazed to see that it seemed to give her some sort of power, and that she could harness it. But how? I worry that you seem more intrigued than repulsed. I hesitate to reveal the location of my pensive to someone who, perhaps, has yet to understand the responsibility of power. I can assure you, Professor, I do. In fact, what you don't yet know is that a dangerous goblin called Ranrock has accessed the repository at Rookwood Castle. He has learned to harness the contents of it as a source of immense power. He plans to use that power against wizardkind. We have no time to waste. I see. Nonetheless, the knowledge you shall gain after you witness my memories is too valuable to share without further consideration. I shall require time to confer with the other keepers. It seems we have no choice but to wait, frustrating as it Nee, is. moeten we weer wachten. I Ik wil heard niet what you wachten. told Professor Bakar. Isadora was inhaling emotions to gain power? She was. And she pulled emotions, as she did from her father, from Professor Fitzgerald, without permission. Monstrous. What's more, she said that she found a way to store the traces of magic she extracted in goblin silver. The repositories? Possibly. There's something I didn't get a chance to tell you earlier. Ranrock has been digging at locations tied to the 5 names he found in the journals of a goblin metalworker named Bragball. 5 names? The Keepers, and who else? Isadora Morganac? Precisely. That's how he's been one step ahead of us. Gringotts, the Tower, Rookwood Castle. If the Keepers won't tell you where the next trial is yet, I say we at least maintain a watch on Ranrock. Perhaps he'll lead us to more information. Perhaps. I hope to hear from Lodgok soon. I haven't heard anything since I learned of the drills. Oh, and as you've probably guessed by now, your polyjuice plan worked like a charm. I knew it would. I may have done too good a job distracting Black. I had no idea he can't hold his fire whiskey. Ja, het heeft gewerkt, je potion hoor. Nou ja, dan moeten we nog even wachten en moeten we eigenlijk een beetje Lodgok, of Ranrock, sorry, gaan bespioneren. Misschien is dat handig om te doen. Dan weten we meer informatie. Maar hierbij zit deze aflevering er op. Heb je genoten? Dus ik denk gewoon verder abonneren op het belletje te drukken. Dan zijn we morgen terug voor een nieuwe aflevering.